Immigrarenhuis. Terwijl Mario en Mario het diner voorbereiden, maakt de rest van de groep een uitstap naar die wereldberoemde Achelse kluis, samen met gids Harry. We staan hier in de winkel van de Achelse kluis en hier wordt natuurlijk ook de Achelse trappist verkocht. De Achelse trappist is de 6e trappist hier in België. We hebben er dus 6, Rochefort, Chimay, Orval in Wallonië en we hebben West-Vleteren, Westmal en we hebben Achel in Vlaanderen. Dus goed evenredig verdeeld. En wat is er vooral kenmerkend aan een trappist? Hij wordt gebrouwen in het klooster zelf, door een van de monniken en volgens de regels van hun trappistenbier. Ja. Ja, ik ben een beetje verwend streekproducten-fan. Komt eigenlijk doordat ik daar zelf heel veel mee werk. En hier zijn we wel op de juiste plaats, hè, Achel. Zeg, die monniken, hoeveel zijn die? Nog maar 6. 6? En ik heb geweten dat er hier in de 80, in de 90 waren. 6? Ja. En die 6 die maken al dat bier? Nee, dat is ene die maakt het bier. Ene is portier, ene doet administratie, ene doet bij de keuken helpen. Een opgave om zoveel bier te maken. Mag er ook geen ziek worden. Mag eens naar mij in de keuken komen werken, man. Maar die doet niet heel dag niks anders, hè.